Welkom bij de 37e aflevering van Beleef Kerkrade Televisie, de 37e keer Beleef Kerkrade Televisie. En verzint u te gast in het Flexieforum, kent er alle nu natuurlijk, en Angus leerde dat u kennen, althans een stukje ervan, want verzint te gast bij de Vrije Academie Parkstad. En door een straks rondleiding, Nathalie Savensberg is door directeur hier dus alles over vertellen, maar van nog meer gasten. Wat daardoor van Rob Peters, de is beleidsmedewerker openbare orde en veiligheid bij de gemeente Kerkrade. Hij kunt samen met de digitale wijkagent, de man vertegenwoordigt ook al, de Ivo Hoofs. En daarna kunt er wethouder René van Drunen en Celine Valk, ook de beleidsmedewerker van die gemeente, over het festival wat al leuft, het festival het Kerkrade van Murray. Nathalie Savensberg, datzelfde van de Vrije Academie, kunt vertellen over een prachtige expositie op een prachtig project. 1 eeuw kunst, ik krijg een hongetje, kunst, ik krijg een bloem, Monen en Savensberg. En we beginnen direct met Esther Wetsels en Armand Charlier over het Volkstoneel Kerkrade. En ze spelen binnenkort in het theater in Kerkrade wie ouder, wie jekker, in tragie, comedie. Wens u een schöne uitzending. Veel plezier ermee. Het Volkstoneel Kerkrade dus. Hartstikke leuk. Er kunnen nu een stuk binnenkort in het Parkstad Limburg Theater Kerkrade. Wie ouder, wie jekker en daarover komen vertellen. Esther Wetsels en Armand Charlier. Welkom. Schön dat hij zit. Ja, en wie ouder, wie jekker. Wat is dat? Wat is het voor stuk? Wat is het voor stuk? Ja. Wie ouder, wie jekker is een stukje schrijven door Maurice Hinten. Het is eigenlijk uniek volgens mij. Een nieuw stuk dus. Het is niet een vertaalstuk of een hertaald stuk. Nee. Of het is... Nee, het is een fris stuk, Jans fris stuk. Wat afgelopen winter geschreven had. Ja. Première dus, Ja. voor het stuk. Première van het stuk. Ja. Première van de Maurice. En we zijn er ontzettend stoot op dat we dat daarvoor doen. Hartstikke leuk. Dat is een beetje ontstaan van, kijk, wensen als toneelverein of amateur toneel. Dan je ze lezen en stukken en dan gaan we eigenlijk al heel veel gedaan. We bestaan volgens mij nu 33 jaar, wanneer ik me niet vergis. En dan zitten natuurlijk al heel veel stukken over de bühne hangen. En dan je ze lezen en dan denken ze, ja oké, we gaan zoveel spelers en we zoeken naar een stuk wat past bij het aantal spelers. En het werd eigenlijk allemaal lastiger. Of buurtverenigingen hadden het al eens gespeeld. Of er was zelf thematiek al eens van een stukje had. Dat ze denken, ja, zo je het hand voor al eens door. En toen zaten we op een bestuursvergadering en op eens kwam een idee. Ik wist ja, niet meer van hem, dat maakt nog eigenlijk niks uit. Laten we de Maurice vragen of hij een stuk voor ons wil schrijven. Dan zagen we hem, we gaan zoveel vrouwen, zoveel manslui. En begin maar. Dus we hadden hem eigenlijk een beetje de vrije fung gegeven. En daar is de Maurice met aan de slag gegaan en het had goed uitgepakt. Ja, heerlijk. Alleen al heerlijk voor te lezen, niet alleen voor te spelen, maar al heerlijk voor te lezen. Oude zaken die naar voren komen. Leuke grappen, dijkletters, maar ook een leven. Wat had oude lui meegemaakt in het leven? En dat kun je een stukje terug in dit toneelstuk. En daarover jeet het. Het gaat inderdaad over het leven in een bejaardentehuis of in ieder geval op een afdeling waar je het allemaal wonen. Ja. Kijk, dat hadden we ook in overleg met de Maurice door. Ja, hij zei ook van, je maar het thema, maar wel dat het... Ja, en speelt het in het noen of volgend jaar geleden? Nee, het speelt in het noen. Ja. Waarbij je wel iedere bewoner eigenlijk terugkeert naar het ziet. Dus wat echt je terugrol van vroeger. Ja. Maar je kunt van alles aan bod. Maar dan werden de spellen ook oude lui allemaal. Ja. We moeten oudje maar werden. Ja.
kijk, bij de enge je meer wie bij de anger. Klopt. Kijk, ik zal weer ook... nodig. Wat? De allemaal niet veel nodig, maar bij is mij gaan ze dat heel veel werk aan. Bij die moet nog een weekje schminken, zeg maar. Ja. Beitelen. Nou ja, goed, daar hangt voor ook, want er overigens Roger Lataster is toch regisseur. Ja. Daar zit voor ook erg voor mee, want die heeft dan toch weer met een andere schwung aan wie een schrijver het volgens mij gaat bedoeld. En dan kunt dan toch een beetje het drama van de Roger erin vuren. Want hij schreef dat, hij hier het af en dan... En dan Kijk maar wat er dan met dit. dit. Ja. En dan je ook kijken welke regisseur wat ze erbij ja. En we gaan het ongelooflijk leuk gehad dat voor de Roger zoiets aan het krijgen. En het leuke aan Roger is dat hij dat stuk echt bestudeerd had. En dat ze merkt op de repetities met hoeveel passie en enthousiasme dat naar ons overbrengt. Ja, daar weet ik zelf ook. Ik heb ook die passie en het enthousiasme van. Dus heerlijk om mee te werken. Ja, schön, dat klinkt allemaal positief, geweldig. Ja. Wanneer is de première in? Dat is wat vlot. Dat is vlot, 31 oktober. Ja, nou, dus het moet illegaal zitten waar nu. Ja, natuurlijk. Heel verhand vanochtend Han voor Proef. Althans, tijdens de opname van dit interview Han voor Proef. Ja. En van je nu even de laatste hankje van de laatste bladzijde en vanaf dan is het alleen nog maar doorlopen en een beetje fine-tunen. Ja, spannend. Ja. Echt spannend. En wat voor categoriestuk is het? Het is een tragicomedie. Een tragicomedie. Ja. Dus de lui kunt echt lachen. Lachen, maar er zit ook... Maar er zit ook een twist nog tranen. Ja. Dus ook of herkenbaarheid. Of de tissues moeten met. De tissues moeten met. Is het niet voor het lachen, dan is het voor het kriesje. Ja. En wat speelt ze voor een rol? Of mag we dat niet weten? Ja, Janse klinkt inleiding daarvoor wel even. Het is een bejaardenhuis waar alleen maar vrouwen zijn. In het begin van een stuk overlijdingen, dus kunnen het zomervrij. En dat zomer dat werd aangekondigd dat door in een maand kunt. Ja, en dan hier natuurlijk al los. Ja, van het niet dus er is er ietsje man in het vrouwenhuis. Ik ben al afgeschoten voordat ik überhaupt binnen ben. Ja. Dus, en van daaruit komen de verhalen van de lui die daar zitten naar boven. Ja. En het Esther is enge van de... Ik ben enge van de bewoners. Ik speel het trouwtje en het trouwtje is helemaal in de heren. Dus, lastig verrassen. En voor de rest, zeg maar, de rolverdeling is alleen maar bewoners of ook... Nee, voorhand Patrick Sende, die speelt de manager van de afdeling. Manager. En dan Han voor het Janine, dat speelt de verpleegster, de verzorgende van de afdeling. En dan de bewoners, dat zijn het Yvonne Schoenmaker, het Boukje Prikkaert, het Nicole de Groot, het Evelien Scheren, door allemaal En ook met het verzorgend personeel kunt ook een beetje aan het bod wie het in de verzorging gaat zo heet. Ja, maar er zit toch een moderne twist af. Precies. Alles moet vlot handjink ziet voor de lui om zich iets te vertellen, want ze moeten weer in de volgende afdeling. Keihard werken in de verzorging en dat wordt ook echt wel... Dus dat is realistisch. Ja. Waarbij ook heel belangrijk is dat lui ook anders kunnen denken. Maar dan moet er naar het theater komen. Okay. 31 oktober. Dat was een beetje dan in het midden. Ja, 31 oktober. En voor de rest zit het jut in ieder geval. 31 oktober première. Ja. Website kunnen allemaal eens store, waar kaarten wel. Ja, kaarten via PLT. Ja. En voor de rest zit het jut met de verein. Het heet ook qua ledenaantal en zo. Verhand jong leden, Stichting Volkskrant. We spelen immer met dezelfde lui. Maar verhand jong vaste leden. Nee. Maar we zijn meer een vriendengroep dan dat ze zelfs in een verein. Ja. Maar verhand wel. Er zijn nu maar een aantal lui binnen de verein die dan eens komen proeven wie het is om überhaupt bij een toneelverein te zien. En die dan eens als souffleur tijdens de repetities doen, maar die dan misschien daarna ook eens mee kunnen doen in het nieuwste stuk. Ja. Dus, en dan moet ze maar wel nog kop boven wassen natuurlijk in dit zitten. Dat valt nog niet allemaal mee. En de keertje weer duurder. Ja.
Ja, dit jaar nog niet, maar dit jaar nog niet, ben ik bang dus dat gelukkig nog niet. Nee, gelukkig nog niet, maar het gaat er wel aankomen. En wat daar wel wichtig is, blijven vuur bij het volkstoneel wel. En we proberen om het zo licht mogelijk te houden. Ja. Want we willen de lui een schöne avond geven. Ja, en dat was een schöne volle zaal. Ja. Genau. Nou, dan wens ik dan, wieveel keer? 3. 3 keer een volle zaal. 3 keer een volle zaal. Toi, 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 hals en beinbroek. Dank je. Top. Met wie oude wie jekker, dat wordt het volkstoneel. En er kan het wel vast nog eens een keertje krijgen, denk ik. Absoluut. Dus zou ik naar de website of de kassas van het theater, ik weet niet precies wie het werkt, maar het komt maar goed. Wie oude wie jekker, binnenkort in uw theater. Was ist denn da alles da drin? Guck mal hier, Baguette. Oh, ein Baguette. Sehr schön. Hier von Rolduc. Dann haben wir hier der Honig hier. Ja, hoi Petra. Hallo. Wir sind ja hier auf der Eurode Freundschaftswiese und wollen uns jetzt mal mehr mit dem Thema Eurode beschäftigen, richtig? Dat klopt, maar laten we eerst ook eens kijken hoeveel mooie dingen en gebouwen er in onze 2 steden zijn. Bijvoorbeeld deze wei, deze vriendschapswei, waar kinderen laten zien hoe belangrijk de natuur is. Bij ons gibt es die Burg. Die Burg Rode. Also 700 Jahre lang war Kerkrade und Herzogenrath eine politische Einheit. Man kann sagen, eine Gemeinde, die von Herzogenrath aus regiert wurde und von Kerkrade aus kirchlich gesteuert wurde. Und später, als dann die Franzosen den Bereich hier besetzten, da kriegte dieser Namen, dieser ganze Bereich den Namen Rode-le-Duc, sodass man heute in erster Linie von der Abtei als Abtei Rolduc spricht. Ja, en de Burg Rode die moet je eigenlijk in samenhang zien met de Baalsbrugger Molen. Want dat was een historisch driehoek, hè? De Burg Rode, de Baalsbrugger Molen en Rolduc. So ist das. Eigentlich dieses Netzwerk dieser 3 Orte hat jetzt die Besonderheit, dass auf einmal eine Staatsgrenze durchgeht. Ne? Und eigentlich ist ja all das, was sich zwischen Balsbrügger Mühle und Rolduc und Brugg abgespielt hat, immer ein Zusammenhang gewesen. Und jetzt haben wir auf einmal eine Staatsgrenze dazu. Ja, na het congres van Wenen in de 19e eeuw is er een grens getrokken. Die zien we nu op de Nieuwstraat. Ja. Ja, en bij de Knup, bij de rotonde, zie je weer hoe we eigenlijk ook verbonden zijn door de eeuwen heen. Hè? Wir haben bijvoorbeeld met de sport, met Agenda Stop, haben für Hey Ducks diesseits, jenseits Lauf gehad. En dan loofden die jonge heren af en dan gingen ze worden Lekonblokken nog. In den 60er Jahren hat man dann den hohen Stacheldrahtzaun durch einen Maschendrahtzaun ersetzt. Und das letzte Mäuerchen, was den meisten Erwachsenen noch bekannt ist, dieses Leikon-Mäuerchen, das hat dann noch länger gestanden als die Berliner Mauer, nämlich, ich glaube genau genommen, bis 1995. Ja, de ambitie is voor ons alle 2 in Kerkrade en Eurode dat mensen grensoverschrijdend kunnen wonen, leven, werken en ze niet ervaren dat er een grens is. Das, was ich immer so für Außenstehende hier als Besonderheit erzähle, das ist also erstmal, dass es sich in erster Linie in diesem Gebäude hier um Firmen handelt, die dieses internationale Miteinander fördern. Ob es jetzt Arbeitsvermittlung ist, ob es Informationen sind. Das, was grenzüberschreitend im Handel notwendig ist, das findet hier seine Quelle und hier findet man auch entsprechende Informationen. Ik fietste hier iedere morgen langs en zag dus dat daar een heel mooi gebouw ontstond. En dat heeft mij eigenlijk altijd wel gefascineerd. Ik ben vervolgens in Nijmegen gaan studeren. Op enig moment wilde ik zelf gaan ondernemen en was eigenlijk op zoek naar huurruimte.
Nou, en met heel veel geluk heb ik hier toen 1 ruimte kunnen huren. Ja, das ist also zumindest für Außenstehende ist das erstmal ein Wunder. Ein Gebäude, was mitten auf der Grenze steht, eben als Symbol. Maar het is leuk om te realiseren, want de kunst heen binnen. En dan denken ze, ja, oh jee, hey, stond ik op het Duitse officier net door, stond ik op het Hollandse kant. Ik zit inmiddels bijna 10 jaar, ben ik huurder van een aantal kamers. Het is natuurlijk niet bij 1 kamer, bij 1 huurruimte gebleven. Inmiddels huren we 6 ruimtes. Ja, cliënten vinden dat gewoon super fijn. En als we dan uitleggen dat we een grensoverschrijdend gebouw zijn, dat we een Nederlands en een Duits adres hebben, ja, dan voelt dat gewoon, ja, voor Duitse klanten voelt dat wel heel snel heel vertrouwd. Ja, beter dan dit kan ik het eigenlijk niet krijgen. Hè? Je zit in een grensoverschrijdend gebouw, een grensoverschrijdende dienstverlening, ja, veel parkeerfaciliteiten en ja, wat wil een ondernemer eigenlijk nog meer? Adieu. Maar als wij bijvoorbeeld een tweetalig kinderdagverblijf willen oprichten, dan gaat dat niet omdat de wetten van Nederland en Duitsland verschillend zijn. En daar willen wij een doorbraak in forceren, dat we zeggen, laat ons dat gewoon eens proberen, hier in Eurode. Genau, und das haben wir eben immer noch in ganz vielen Fragestellungen. Kann ich mein Kind auf eine Schule im anderen Land schicken? Oder sind die Systeme viel zu verschieden? Wie ist das mit den Sozialversicherungen? Kann ich erworbene Rentenansprüche, Ansprüche aus der Pflegeversicherung in einem anderen Land genauso in Anspruch nehmen oder nicht? Und das ist häufig sehr kompliziert. Und da müssen wir, glaube ich, auch einfach noch ran und auch in Den Haag und in Düsseldorf und in Berlin natürlich noch ganz viel Werbung machen für unsere Op de deur kloppen. Op de deur kloppen, genau. Wij zijn er en wij willen één Europa zijn. Und wenn es dann Probleme gibt, dann kümmern wir uns ja auch in unseren gemeinsamen Eurode-Bürgermeister-Sprechstunden darum, dass diese ausgeräumt werden. Und dann gibt es ganz viele tolle Sachen, wie hier diese Eurode-Freundschaftswiese, ein Eurode-Schachturnier, was auch organisiert wird und ganz viele Dinge, die man auch erleben kann. Und ich hoffe, dass viele Bürgerinnen und Bürger in Eurode diese Angebote auch annehmen. Tegelijkertijd laten we ook zien, laten de mensen van Herzogenrath en Kerkrade zien dat er heel veel verbinding is. We hadden afgelopen weekend ook het Dreiländerfest. Ich freue mich, dass wir hier bei uns auf dem Ferdinand-Schmeeds-Platz so viele tolle Leute aus vielen Ländern haben. Een uitdaging, dan moet ze aan jou storen. En dan moet ze kijken wie ze dat het beste zou kunnen tackelen. Ja, dan kan ze in de geraniums blijven zitten. Maar die heeft sie Leute mit kennen. Beim letzten Eurodefest haben wir auch so Kicker gespielt, ne? Ja, genau. Da habe ich verloren, ne? Da heb ik verloren bij jou. Nein, glaube ich nicht. Unentschieden, glaube ich. Ja, dat is altijd het beste. Gelijkspel, dat houdt de verhoudingen heel erg goed. We hebben ook plezier met elkaar, ook als bestuurders van de 2 steden. Hè, zoeken we elkaar op. We hebben een Eurode-raad waarin de gemeenteraden van Kerkrade en Herzogenrath samen beslissingen nemen. En we kennen elkaar en we vertrouwen elkaar. En dat is ook heel belangrijk om ook gewoon stappen te zetten naar een gemeenschappelijke toekomst. Genauso ist das. Da habe ich eigentlich nichts mehr hinzuzufügen. Maandag 7 oktober, mondig tot 7 oktober, is de start van de weg van de veiligheid. En daar willen we hier aandacht aan besteden, want het is erg wichtig dat iedereen een beeld krijgt van wat kan er zo aan nu passeren. En bij mij er dus Rob Peters, beleidsmedewerker bij de gemeente, beleidsmedewerker openbare orde en veiligheid. Ja. En voorhand natuurlijk ook een wijkagent, der Ivo Hoofs. En sie met z'n tweeën kennen ons alles. Alles is wel hilfreich. Ja, meertje. Want wenn ze het nog eens over veiligheid voor u heen, aan de apparaten, computer, telefoontjes, en waar moeten we dan eerst aan denken? Ja, wat we op dit moment zien, waar daarvoor wordt dan de aandacht voor, is dat er op dit moment
Er is een enorme digitalisering in Nederland gaande. Waar. En je ziet ook dat de criminaliteit door immer meer plaatsvindt. Ja. En voorzien dat in de regio, maar eigenlijk in Jans Nederland, dat onder de senioren voornamelijk, dat door de oplichting, vormen van oplichting, dat ontiegelijk groeit. Ja, ja. En daarvoor voor op dit moment aan. Dus in der doelgroep kunt dat het minste vuur. Ja. En dat is, en wie kunt dat? Is dat omdat ze het niet meteen in de gaten hadden? Of omdat ze de techniek en wie vlot dat allemaal jeet en zich ontwikkelt ook niet meer precies in de gaten hadden? Wat is dat dan? Dat dat vooral bij senioren is? Ja, ik denk dat ze daar vooral kunnen kijken dat senioren niet echt zijn opgegroeid met de technologie door waar de jeugd dat wel had. En dat doordat de oudere generatie, met zo maar even de senioren te nemen, dat die daar veel makkelijker doelwitten zijn. Ja, die zijn nog niet achterdochtig genoeg, als het ware. Ja, nog wat meer van vertrouwen, vlotter van vertrouwen. En geloof ook het vlotter van ergens op papier of via een mail ben ik of ze gebeld werden. Ja. En wat kunt dat Jans vaak vuur dan? Ja, wat voor heel veel zien, en probeer met je voorbeelden te vertellen, zodat het nog duidelijk is. Is van, wat veel voorkomt, is dat iedereen kent het wel, krijgt een appje. Ja. Werd snel geld gevraagd. Enge deed zich voor wie familielid en vraagt snel geld om dat over te maken. En onder die druk. Je telefoon nu. Precies, is het en op die manier werd heel snel geld afhandig gemaakt. Ja, dat is toch wel meer wat voor tegenkomen inderdaad. Ganz veel via de WhatsApp, via phishing, via e-mailverkeer, wordt er toch wel veel zien. En ja, ook de laatste ziet waarom veel in het nieuws weer de babbeltruc toch aan de deur langs komt. Ja, want dat komt wel zo. De babbeltruc is ook wel een onderwerp. Maar dat appen, dus wat kan ze dan het beste doen dan? Ja, volledig negeren? Of, ja, maar eigenlijk in alles wat er ook passeert, de hoofdlijn is eigenlijk, mensen het niet vertrouwt, doe niks en vraag is een ander om mee te kijken, vraag hulp aan familie, aan vrienden. Ja. Mensen het ja niet vertrouwt, je een instantie wie de politie, vraag daar echt wel hulp, dus je niet meteen... Bij twijfel niet oversteken. Precies, daar kun je het eigenlijk wel op. En moet ze dan zo'n appje negeren of moet ze wel moet ze bijvoorbeeld antwoord geven? Of, ja, antwoord geven is nooit verplicht om te doen. Nee, dus ik denk in veel situaties dat het beter is om daar niet op te reageren. Gewoon negeren. Precies. En anders kan ze nog helemaal kijken van weer. Want het zich vuur dit als familielid. Wat is het telefoonnummer wat ik van hem had? En bel hem dan op dit zeg maar gewoon, ik bel dich wel terug. Dan hebben ze een controle en dan weet ze ook meteen of het een goede persoon is of niet. Ja, precies. Maar het kunt heel vaak vuur. Het kunt heel vaak vuur. En het kunt nog kans vaak vuur dat jullie eruit rennen. Dat nu dus inderdaad geld overmaken. De criminelen werden immer schlauer om het zo te zeggen. En proberen ook echt op de lui in te spelen. Een ander fenomeen wat ook heel bekend is, was dat ze gebeld werden. En ze doen zich voor als een instantie, bijvoorbeeld bij de bank. Ze zeggen van, hey, voorzien van de bank van die en verant je het gegevens nu, omdat je het moeten controleren. Dus ze zijn, dus je dat zeggen, je wiekst. Ja. Je wiekst is een jong woord. Is dat een jong Hollands woord? Ja, ze zijn op dat gebied heel gewiekst om ja, het is bijna niet van echt te onderscheiden. Ja. Het gaat natuurlijk weer die brieven die ze kiest van de bank. Of, dus, en de babbeltruc is natuurlijk Jans bezongen, want daar komen ze bij aan de vuurdeur. Ja. En dan doen ze zich vuur als een bedrijf, als de politie, verzorgingsinstantie. Zelfs met uniformen tegenwoordig, hoor. Zelfs met uniformen, ja. Daar mag er voor grote zorgen voor. Ja, want ik lees net dat ze zelfs gewoon op internet kennen ze een politieuniform. Ja. Jelle. Ja, echt gelijkend. Het is niet identiek aan, maar het lijkt er behoorlijk veel op. Ja. Sterker nog, zou ze zo bij mij aan de deur komen en dan zou ik er nog wel eten rennen. Ja. Dus dat is wel heel erg misleidend. Wel. Ja. En wat proberen ze dan te doen aan de vuurdeur dan? Ook dat ze... die kind of... Nee, het grootste doel is eigenlijk... Ja, het grootste doel daarvan is eigenlijk binnenkomen. Dus dan komen ze met een excuus dat ze van de bank zijn, ze komen er pinpas ophalen, dat ze van de politie zijn. Ze komen de beveiliging controleren, ze komen kijken wat ze kunnen verbeteren aan de woning. En zodoende hadden ze dan toegang tot de woning. En dan net oplettend
zijn ze vervolgens alles in de woning voedend halen. En zijn ze voed en in 1 keer is die geld. En ik sieraden en dat het dierbare ook voed, ja. Ja, het is verschrikkelijk ook hoor. Ja, dus los nooit en de binnen. Dus reageer niet op die appjes, maak niks je geld over. Of nee. Bel zelf de bank en zeg wat had ik nu gekregen van u. Ja, of, maar dat is natuurlijk ook lastig, want wenn er in een uniform daar aan de deur zit, probeer dan met tijd te jaar, maar zoals we eigenlijk toen gehad hadden, je wenn ze het niet vertrouwt, kan ze immer aan de buren vragen van kijk eens met, of we halen enger erbij. En desnoods bel de politie zelf, bel het landelijk politienummer en vraag, stemt het dat er ook echt op dit moment een politie-eenheid bij ons aan je deur staat. Ja. Dus probeer, wenn ze het merkt, wenn ze het toch niet vertrouwt, probeer te kijken dat ze hulp er is. Ja, en waarschijnlijk, wenn ze zeggen, ik ga even de buren bellen, dan maken ze zich al oesterstup, denk ik. Dat laat verhoffen dat zo is. En in die week van die veiligheid, wie merken de lui dat daar? Bij ons moet wel voor de aandacht gaan besteden door het meer bij de seniorencomplexen langs te gaan. Vooral gaan kijken of we toch wel in gesprek kunnen komen met de burger. Weet je, de donkere dagen offensief begint eraan te komen. Dus zowel de lui wel een beetje alert gaan maken op, inderdaad, onder andere dan de babbeltrucs wat gaat komen. En met een testje koffie willen we dat doen. Ja. Dus in ieder geval, ja, dan moet ze lui het moet onder de aandacht komen. En absoluut. Het moet niet verslappen natuurlijk, dan moet ze met bezig blijven. Mm. Ja, en vooral daar ook bij never op, van, ook vooral richting die oudere familie, om ook deze periode echt attent voor te zien. Ja. En je nog met de oude lui over een gesprek, van vroegens aan een oudere van laat me eens dingen telefoon zien of dingen computer, als ze de nieuwste software geüpdate was of als ze een nieuwste antivirusprogramma erop zetten. Want dat is wel heel erg wichtig om vooral ook op digitaal gebied die criminele boezen te houden. Ja, want dat is natuurlijk al vroeger dat nu die op leeftijd zijn überhaupt al op die apparaten kijken en met de computer werken. Hè? Dat is nog groot natuurlijk in de 21ste eeuw. Ja. Maar er zitten ook minder leuke kanten aan. Ja. En dan moet de familie ook zeer attent op zien. Ja. Nou, voor je opletten alle nu. Heel goed. Heel goed. En vooral je geld overmaken wanneer het klinkt, King zegt, ik ben dat telefoon kwijt. Nee. Zeker niet. Nee. Oké. Bedankt heren voor het gesprek en succes met werk. Ja. Dank. Voor jullie het aan voor het festival Kerkhof van Murrië. Het duurzaamheidsfestival. En we weten er het allermeeste van. Dat is natuurlijk op de eerste plaats de beleidsmedewerker van de gemeente. Celine Valk, Ladies First, is heel plat, maar niet zo, denk ik. En de wethouder die erover heet, René van Drunen. Wethouder met onder andere duurzaamheid in het pakket. Nou, de tweede editie al, René, van het festival. Ja. En wat is eigenlijk het doel van het festival? Wat moet het opleveren? Het doel van het festival is eigenlijk op een laagdrempelige manier de mensen, onze burgers en onze ondernemers kennis laten maken met alles wat te maken heeft met duurzaamheid. En dat is heel breed. Het gaat over circulariteit, het gaat over zonnepanelen, dat gaat over warmtepompen, dat gaat over isoleren. Het gaat ook over milieu, hoe met afval moet worden omgegaan. Dus allemaal om de mensen een beetje slimmer te maken en om onze burgers te laten zien waar wij in Kerkrade als gemeente, maar ook als ondernemers bezig zijn. En dus ook zeg maar de kleinste dingen, dus zelfs wat de burger thuis kan doen? Of exact. Daarvoor hebben we het festival ontwikkeld waar we volgens mij, ik kijk van als jullie 20 activiteiten hebben over een week verdeeld, waar iedereen aan mee kan doen, aan kan deelnemen. Het zijn ook hele kleine dingen, zoals het schilderen van, of hergebruik van de materialen of keukenspullen, et cetera. Ja. Heb je leuke voorbeelden? Nou ja, de workshops bij RD4 in de kringloopwinkel zijn bijvoorbeeld superleuk, want dan vorig jaar hebben we servies gepimpt.
En dit jaar gaan we boekselen. Dat is... Boekselen? Boekselen. Dat is dat je uit oude boeken en tijdschriften, dat je daar weer een soort kunstwerkje van maakt, wat je thuis ergens leuk op kan hangen. En vazen pimpen of potten of flessen. Dus wat je normaal weggooit? Ja. Om daar nog iets mee te doen? Ja, zeker. Want ik heb maar van die dingen gezien, van die serviezen was er dan van die etagères van maken. Precies, zoiets. Zoiets. Ja, of dat je met stift er nog leuke gouden randjes op maakt. Of dat hebben we en dat gebeurt gewoon bij de RD4? Ja, dit jaar zijn er 2 workshops en vorig jaar was... En dat bedenk jij dan? Dat is, nee, dat gaat allemaal in samenwerking. Ja. En dat is ook het leuke van dit festival, dat er eigenlijk... we zijn er vorig jaar mee begonnen en er waren zoveel bedrijven en organisaties die zich spontaan hebben gemeld. Goh, ik wil wel meedoen, ik wil wel een rondleiding geven, ik wil dit laten zien. En daar ben ik wel super trots op dat we de kerkraden zo voor elkaar hebben. Dat het toch al leeft, dan zou je kunnen zeggen. Want het begint klein natuurlijk. Je moet thuis beginnen. Hè? Ja. En wat is een groot voorbeeld, René? Dus op grote schaal? Op grote schaal. We waren vorig jaar bijvoorbeeld Emmershoes. Die zijn ook heel duurzaam bezig. En dit jaar kunnen de mensen op bezoek gaan bij Randbak. Dat is een bedrijf in Eigelshoven, die eigenlijk verpakkingsmateriaal maakt van papier. Dus eigenlijk, we worden met de dozen volgegooid, zeg maar. We gaan niet meer naar de winkel laten dozen komen. Ja. Maar dat spul wat erin zit, die plastic, dat moet je dan weer verbranden of op een andere manier wegdoen. Maar Randbak maakt gebruik van papier, dat kun je gewoon verbranden. Of hergebruiken. Maar je kunt alle papier verbranden. Maar... Nou ja, dat is logisch, Maar dit kun je verbranden zonder dat het schadelijk is. Bijvoorbeeld, maar ook hergebruiken om daar weer een nieuw papier van te maken. Ja. En vooral ook veel beter dan al het piepschuim waar nu alles in zeker. zit. En daar kunnen mensen gewoon binnenlopen dan? Je moet je ervoor aanmelden, maar die zit al helemaal vol. Oh, jammer. Maar je ziet hoe snel het gaat. Hè? Ja. Dus we worden al ingehaald hier door de tijd. Ja, die was als eerste helemaal vol, deze. Ja. En ook iets wat duurzaamheid te maken heeft, is bijvoorbeeld de Griefek Brothers. Het is eigenlijk heel klein, een klein bedrijfje die... jeansbroeken, onder andere. Ja. En nu komt met een jeansbroek voor de dames. Dat zijn kennelijk aparte maten. Uiteraard. Dus en daar komen ze dit jaar mee. Dus dat zijn dit 2 jongen van CV met. Ja. Of op dinsdagmiddag in de Botanische Tuin is ook een hele leuke. Ja. Dan gaan we het hebben over vergroening van de stad en wat je daar als inwoner aan kan doen. Maar ook wat we er als gemeente allemaal al aan doen. Dus daar moeten echt een hoop mensen op afkomen. Ja. En vinden de mensen nog iets in de brievenbus of is dit allemaal digitaal, die folders? Dat is sowieso digitaal. Ja. Maar als het goed is, hebben de mensen dat via een pakketje reclamemateriaal in de brievenbus gekregen. Ja. En bij alle supermarkten liggen flyers, dus daar zou je hem ook kunnen gaan halen. En bij de Biep. En in de Via en zo. Ja. Maar daar hebben we nog ergens iets gelezen van bier. Ja. En daar zat ik me af te vragen, hoe is die combinatie dan? Ja, bier is het meest duurzame product wat je kunt voorstellen, vind ik persoonlijk. Maar goed, we zijn vorig jaar... Dat wordt interessant. Zorgt voor goede samenwerking. Ja, vorig jaar zijn we in de Roduc geweest, bij de brouwerij. Ja. En die jongen die vertelde zo'n leuk verhaal over hoe bier gebrouwen wordt. En dat wij vroegen hem, je moet er wel rekening houden dat wij met een duurzaamheidsfestival bezig zijn. Ja. En dan begon hij dat allemaal op te noemen en het hele verhaal was van voor tot achter gespikt met voorbeelden over hoe duurzaam hij bezig is. En ik denk, goed, ik wil hem ook een beetje ondersteunen. En voor het volgende festival hebben we 1000 flesjes pils besteld. De Non van Murje. Ja. Dus, de blonde non is al een beer voor Roduc en de Non van Murje. Festivalbiertje. Het festivalbiertje. En dat schenken wij tijdens het festival. Oh, leuk. Ja. Ik ben benieuwd wie zo'n Non van Murje dan hoe ziet. Hoe je proeft. Hoe je proeft. En nog misschien één ding nog. Want zeg maar, volwassenen snappen het allemaal. Maar wat doen jullie, kinderen ook natuurlijk, maar wat doen jullie om het bij de kinderen te brengen?
We hebben dit jaar dat zakje van de chips niet meer op straat landt. En zo. Ja. Nou, er gebeurt natuurlijk van alles ook op dat gebied. Maar vorig jaar hebben we een kleurplatenactie gehad die heel goed liep. En dit jaar mogen kinderen een idee indienen. Iets waarvan zij denken dat dat tot een betere, mooiere toekomst leidt. En dan hebben we de award, het Kerkhof van Murje Award. Aha. En daar mogen de kinderen ook gewoon aan meedoen. Die krijgen ze op de school, krijgen ze daar allemaal nog een briefje voor, een kaart die ze kunnen inleveren op de laatste dag op de fair. En op de fair is er ook van alles te doen voor kinderen. Dus, ja, want zij zijn natuurlijk het Kerkhof van Murje. Ja, zeker. Alleen zij. Hè? En, Boebel doet ook mee in het hele festival. Dus. Ja, Martin Boebel, ja. Dus voor hun doen we het toch? Ja, dan, hè? Ja, natuurlijk. Nou, bedankt voor het leuke gesprek. Heel veel succes. Dankjewel. Het is al begonnen, maar goed. Ik hoop dat heel veel mensen hiervan gaan genieten. En ook tot het inzicht komen dat er wat moet gebeuren. Yes. Ja, dankjewel voor het leuke gesprek. En voor jullie nog kijken en luisteren natuurlijk naar de Energie-Schlager. Onder andere gezongen door Joost Meijs en opgenomen in de buurt van de Non van Murje. Het had mich ganz te pakken, het liet mich niet meer los. Ich bin da ganz kaputt van, denn jetzt zählt mich dat ich muss. Ich stand op Sprengen, ich stand op Knappe, küld ich min Rechnung mehr losse Sacke. Ich stand op Sprengen, ich stand op Knappe, dezelfde God te kakken. Ich lauf jetzt durch het Zimmer, maar het dansje vuurde duur. Zo jeet dat bij mich immer, het jaas dat is te duur. Ich stand op Springen, ich stand op Knappe, küld ich min Rechnung mehr losse Sacke. Ich stand op Springen, ich stand op Knappe, dezelfde God te kakken. Ja, maar Joost, hast du dan geen zonnepanelen? Waar word ik die dan lekker? Ik ga toch geen dag? Och, du bist dakloos. Ja. Ja, maar hast du alles gedaan aan spouwmuurisolatie? Weet je wel, kan zich ook geen tissues tussen de botsen? Ja, wat? Ja, maar niet zoes. Wat hast du dan gedaan van een warmtepomp? Hast du dat dan gedaan? Dat is geen pompen. Ga wel een fietspomp. Ja, dan de pomp lekker weer, weet je. En wenn het dan zoiets is, ich ken da endlich drop. Da komen mich de Tränen, der Strom der ist warm op. Ich stand op Springen, ich stand op Knappe, küld ich min Rechnung mehr losse Sacke. Ich stand op Springen, ich stand op Knappe, het is zelfs de God te kakken. Nathalie Savelsberg, van harte welkom. En voor je kallen over 1 eeuw kunst in Kerkrade. 100 jaar kunst in Kerkhof. Ja. Voor een paar geweldige kunstenaars uit de vorige eeuw, kan man zeggen, hoor. Ja, zeker de vorige eeuw. En, samen meer dan 100 jaar, hoor. Qua leven, zeg maar, qua leeftijd en levensduur. Ja. Vertel welke kunstenaars zijn het? Het gaat onder Frans Bloem, dat is de oudste. Ja. Door Jan Bloem, de oudere zoon van Frans. Door Piet Mone. Ja. Zo willen bijna Ruud zeggen, maar Ruud is de zoon, waar de Ruud Mone. En de Frans Savelsberg, dat was mijn pap. Ja. Die 4 kunstenaars hebben voorbij gezocht en die hebben allemaal, ze zijn allemaal geboren in Kerkrade en getogen en gewerkt in Kerkrade. Vooral, want
Ook wel in de Randstad, of niet? Of alleen maar hij? Of... Ik vooral hij. Ja. Ik denk dat dat een beetje het euvel is. Als ze naar de Randstad worden geweest, worden ze wellicht bekender geweest dan nu. Ja, nu zijn ze ik beroemd in Kerkrade en omstreken, zeg maar. En voor had daar natuurlijk een belangrijke bijdrage nu met die expositie al geleverd. Want ze stond niet in de boog. Voor niet in de Bücher over Limburgse kunst. Daar vingen ze niet in. Nou ja, dat is enorm gemist toch? Ja, of niet? Ja, daar hebben we vanzelf een boog gemaakt hoor. Ja, want ik heb de expositie gezien, dus het is echt heel erg indrukwekkend. Dus daar moet iedereen moet daarheen. Ja. Maar dan begreep ze niet dat niet... Ja. Dat zie je niet veel meer algemene bekendheid hand verworven. Ja, dat houden we natuurlijk ook, want ze hebben toch alle eigenlijk zich heel erg ontwikkeld, ook in een soort eigenwijze richting. Ja. Frans Bloem ook wel felle kleuren, expressionistisch, heel veel dorpsgezichten en landschappen. Ja. Jan Bloem in de beelden, ook de religieuze beelden, heel expressief. Echt de leidende personen willen laten zien. Dus niet dat het alleen maar schön wordt, maar ook doorleefd. Precies. Ja? En door Piet Monen is helemaal abstract gegaan op een gegeven moment in de jaren 50, 60. Dat was ook best bijzonder. Ja. Echt abstracte schilderijen. En zeker hij in deze streken natuurlijk. Ja, en mijn pap ging dan echt ook om maatschappelijke thema's. Ging daar best wiet. Dat vonden we ook wel eens confronterend. Ja, daar hadden we ook bijvoorbeeld schilderijen gemaakt. Ik kan het eventueel laten zien hoe het boog. Ja, maar het boog is ook heel erg leuk. Is tegelijkertijd ook toch catalogus van de expositie? Van de expositie, ja. Dat staat hij achterin, maar ik weet niet of dat te zien is, dat schilderij. Dat heet het ziekenhuis. Ah ja. En dat is met een soort slangen, een persoon in een ziekenhuis en daarbij een jongetje wat mooi in uniform, dat is hij zelf weer klein geworden, in de gouden schoentjes. En daarbij is dan ook een soort skeletkop van een dier, wat dan de borstkas is. En ja, dat vind ik wel aangrijpend. En dan wil hij dus ook die periode dat hij veel kinderziektes had gehad, wil hij dan met los te zien. Ja. En of ze beetje wie de schreeuwen, hoor. Dat zit er ook in, hoor. Ja, dat zit er inderdaad ook een beetje in. Dat is wel leuk. Ja, en hij ziet ze door Jan Bloem dan met de Christus en het twee narren, hoor. Dat ging ook best wiet. Ja, dat is het eind van het boog. Ja, dus ze hebben echt wel de grenzen opgezocht. De grenzen opgezocht, ja. Maar ja, ze gingen niet naar Amsterdam. En niet gemakkelijkheid natuurlijk, dan moeten ze ook tegen de geestelijkheid natuurlijk in het geweer. Want dat wordt niet zomaar allemaal geaccepteerd natuurlijk in het begin van de vorige eeuw. Ja. Ze hadden natuurlijk ook heel veel werk gemaakt wat heel veel Lucien vingen en ook verkocht is. Ze is ook in de expositie van stillevens, landschappen, dorpsgezichten en zo. En zie je dan nog in de openbare ruimte een keer of niet? Van de Jan Bloem stonden beelden, want hij was vooral beeldhouwer. Ja. En hij had ook in de beginperiode van het WMC ook beelden van, toen waren volgens mij ook maar 20 of zo, heel jong nog, had hij beelden gemaakt van componisten voor het WMC, dat was heel bijzonder. En die houden, en die ziet ook kunstkringen, waar hij een keer, die kalde met die voor kunst en die gingen op excursie. Dat van vanaf niet meer, hoor. Nee, dat een beetje nog, hoor, maar wat ik zelf heel bijzonder was, dat ik natuurlijk als kind van, samen met de Ruud en Yvonne, als kind van, eigenlijk die expositie gemaakt had. Dat merkte ik al gisteren rondgeleid. En toen merkte ik ook, dat is toch anders. Toen best, door de studie, zijn voor alle Ruud historisch, ik kunsthistorisch en Yvonne nog betrokken, officieel erbij, maar ook als kind ervoor betrokken. Ja, dat is natuurlijk een heel andere band. En dan had ze ook die anekdotes die ze kan vertellen, hoor. Voor zo'n zelf wie dat wordt, als kind. Kunstenaar, als vader of opa. Of anekdotes. Hè. Ik ga met een model zitten voor een schilderij. Dat vinden jullie natuurlijk wel leuk. Of een stroos in Kerkrade, zie je zo'n schilderij die Moskou heet. Het was een woord bij de kerk. En nog allerlei dingen die ze dat zo vertelt. Van het ziekenhuis bijvoorbeeld, dat schilderij, dat ik dat weet van vroeger. Dat bij ons in de woonkamer ophong. En dat dan vriendjes en vriendinnetjes komen en die zaten daar van, wat is dat eng, hoor. Zo van, Maar wie wordt dat nu met zo'n papa's kunstenaar dan? Ja, en je kan natuurlijk eigenlijk over dingen in je kallen.
Ja. Mensen vergelijken met de bakker is of slecht, of in de koel werkt, of wie wordt dat dan? Wordt er verschil met andere vaders? Eng zie niet, hij wordt ook leraar tekenen handarbeid. Anders zie hij durfde wel ook andere dingen te doen dan andere lui. Zo, mijn mam zoekt ook een beetje in die wereld, in die kunstwereld. Dus dat houdt ze soms wel. Ja. Dat ze het anders, dat ze dingen anders ervaren. Of zo op een gegeven moment een poster van de PPR op de venster hangen, waar niet ziet worden, toch wel. Snap ze? Dus ze durfden wel meer. Ja, ze durfden toch wel tegen Hilligehuis aan te trainen. Ja. Mijn broer had bijvoorbeeld vergeet het vorm zo te doen. Dat hadden we niet verteld tegen hem. Och ja, zit de mam in zijn gaal. Ja. Terwijl dat bij menig gezin natuurlijk toch niet zo. Dan hangt de hoes zijn geschikt. Ja. En u had er bij Neepak, en wie had er dan gevonden uiteindelijk? Of wordt er al lang met die in contact? Nou, daar had Yvonne een grote rol gespeeld. Het Yvonne Ruud al van die fontein in Blierhei. De Bouwerwei. Bouwerwei, ja. En Yvonne had mij toen benaderd. En Ruud had al via de historische reeks Kerk had onderweg een stuk geschreven voor mijn pap. En het Yvonne ook stukken. En zo is het eigenlijk bijgekomen. Ja. En met name door het Yvonne had we er ook echt een museale expositie voor kunnen maken. Want het is door mijn idee aan Vooralduik kan voor even een museum gemaakt voor Vooralduik. Ja, dus de meneer, zo wie ik dat kan beoordelen, een hele professionele expositie. Ja. En bij de Vrije Academie werken we normaal met amateurkunst, met les, vooral cursussen en ook wel exposities. Maar niet zo wie we dat nu gedaan. Ja. En ook fondsen benaderd, geld bij je gezocht. Ja. Om dat ophangsysteem te realiseren, want dat was nog wel een uitdaging. Om daar in dat oude pand, ohne een naal in de muur te houden. Om daar die schilderijen op te hangen, thematisch. Ja, zeker. Ja, want dat maakte het ook zo spannend dat ze per thema bij je hangen. Ja. En zullen het ze vrijen? Ja, super. Ik vind het echt geweldig. Ook over de belangstelling hoor? Ja, ik had gisteren een rondleiding, 30 lui. Die je met had kunnen nemen in het verhaal. Langs alle werken, stundenlang. En heel veel reacties, ook van familie, bekenden. Gewoon zo reacties, ook van toeristen. In het gastenboek. Het is echt overweldigend. Er zijn vast ook wel lui die heen met hand hangen van hun nog. Ja, die kennen ons ook benaderen. En die misschien niet wisten dat die zijn de misschien Ploem gesigneerd of die en dan überhaupt niks wisten daarvan. Ja, met name Ploem en Mona hadden ook wel veel verkocht. Ja. Dus dat kennen ze dus ook benaderen. Ik leid dat dan wel weer. Dat vinden ze ook heel erg leuk, toch, Ruud en Yvonne, om dat te ervaren. Dus, het is geweldig dat die uit de vergetelheid komen, of uit de vergetelheid, of in ieder geval... Jawel, zo kan je het nog mee wel zeggen. Dat we er veel meer van wisten doen. En dat het nog is tot 27 oktober. Dus dat moet best al dicht zouden wel te zien. Dus dat gaat bis aan zo ongeveer de herfstvakantie. Ja. En is het geweldig. te zien, Dankjewel voor het leuke gesprek. Ja, graag gedaan. Veel plezier nog met de expositie. Ja. De groeten aan de rest van de initiatiefnemers. Ja. En op naar Vooralduik voor 1 eeuw kunst in Kerkrade. Voor nog de evenementen in de maand oktober. Dat is natuurlijk gewoon een drukke maand en ik neem ze niet alle nu op. En je kunt immer kijken op de website natuurlijk. En voor beginnen, ver tot en met 12 oktober. Het festival Kerkrade van Murje. Door Jans Kerkrade. Kijk vooral op de website www.festivalkerkradevanmurje.nl. Ondernemingsdag 10 oktober, Parkstad Limburgstadion. Het stoffenspektakel Kerkrade, 13 oktober, Kerkrade Centrum. Roda JC Kerkrade tegen Jong Ajax is op de 25 oktober en natuurlijk in het Parkstad Limburg Stadion. 27 oktober, daar zijn de geschäften warm op, is koopzondag in Oktoberfest sfeer. Kijk vooral, wanneer je het niet ziet, op www.beleefkerkrade.nl/agenda en zie er je het niet erop, dan los het ons wissen via de e-mail beleef@kerkrade.nl. Dat wordt de evenementenkalender van oktober.
vuur der herfst. Het werd herfst, met je veul nog van zomer. Zoveel dagen zon zich opwarmen voor najaar. Het werd herfst, met blik al naar winter. Zoveel dagen lid zich verwaren voor diester tijd. Het werd herfst, op weg, blitz hinger zoveel dagen vruchtjaar, van immer voor troost. Ja, mijn naam is Mirjam en ik ben sinds ongeveer 2 jaar werkzaam als centralist op de meldkamer bij handhaving. Nou, een handhaver is voornamelijk belast met het toezicht, zeg maar, op de openbare ruimte en ook voor het naleven van kleine ergernissen. Nou, het is heel leuk om te werken bij de gemeente Kerkrade, omdat ja, geen één dag hetzelfde is. Je weet 's ochtends niet hoe het verloop van de dag gaat zijn. De ene dag is het druk, de andere dag is het wat rustiger. Dus ja, never a dull moment zou ik bijna willen zeggen. Vanochtend zijn de collega's die hier aanwezig zijn, die hebben de spulletjes naar het Stadspark gebracht. En ja, daar is het dus de bedoeling dat mensen vragen kunnen stellen, dat wij ze dan vertellen wat ons werk inhoudt. Er worden natuurlijk ook wat leuke attenties aan de kinderen uitgedeeld. Dus dat is eigenlijk een beetje, ja, dat de mensen een beetje kennis kunnen maken met handhaving. Wat doet handhaving nou precies? Nathalie Sabelberg voor de tweede keer aan dus, maar nu met een andere pet op, min of meer. Namelijk over zijn werk in Vrijkalle en over zijn organisatie, de Vrije Academie. Hij staat wel VASOM, wat betekent dat dan? Ja, VASOM, dat hoort Vrije Academie Zuidoostelijke Mijnstreek. Oh. En sinds vorig jaar hebben we dat zo'n hingeros gelassen en nu hebben we de Parkstad van gemaakt. Dus dat vonden we toch... Ja, de VAP, ja. Niet de VIP, maar de VAP. Nee. Dat vonden we toch het beste klinken. Dus we zijn bij de notaris gewerkt, Kerkrade, en dan voor de statuten nog eens geactualiseerd. Want die worden van de jaren 80, dus dat hoe het ziet. Ja, dat weet je. Dat is de Vrije Academie Parkstad. Ja, ja. En du bent de directeur? Of ja, niet? Of, al 18 jaar werk hij. Dat is al een ganse tijd. Ja, dat is een ganse tijd. En ja, en nog immer ontzettend leuk. Gingen dagen hetzelfde. Ja. Dat zagen de medewerkers ook. Immer anders, hij heel divers, wat voor allemaal leunt. Maar we zijn natuurlijk vooral bekend van de cursussen, die voorheen het flexie vormgeven in veel ruimtes. En in landgraaf ook. Heel veel tekenen en schilderen varianten. Dat zijn er ongeveer 20 het jaar. Dan moet je denken, hij ongeveer 40 cursussen in totaal. In landgraaf van Groningen locatie, hoor. Daar zitten we ongeveer met 20 cursussen per jaar, dus gemiddeld zo'n 60. Dat is nog wel net. Ja, ja. En dan kan iedereen zich inschrijven of ze nu gevorderd is, of beginnend, of talentloos, of talentvol, of dat maakt allemaal niks uit. Dat maakt allemaal niks uit. Is geen wie zal ze dat, geen screening of zo? Nee. Veel zagen immer voor wel toegankelijke kunst, maar of eigenlijk brengen toegankelijk kunstonderwijs. Ja. En ik sta niet meer, hoeft alleen maar zin te hebben te doen. Dat is genoeg, als zij hier aan kunst. Dus tekenen en schilderen is de hoofdmoot en dan nog? Boetseren, heel veel cursus, keramiek. Potten bakken, dat hebben we voor een landgraaf. Hoor. Dat is tegenwoordig helemaal hip. Het nieuwe yoga. Potten bakken we het nieuwe yoga. Ja. Neem je met het matje onder de arm. Maar... Ja, voor het potten bakken. En voor hele wachtlijsten. Vuur. En voor de broer van het Maria Stams, de Louis Stams, die het geeft. Ja. Maar we zijn wel op zoek naar een nieuwe docent, hebben we gesprek met. Ja.
Maar in Kerkrade is ook echt heel veel cursussen. Ook edelsmeden en een cursus. Fotografie, ook voor de kinderen, heel veel cursussen. Ook via Jeugdfonds Sport en Cultuur kan de kinderen deelnemen. Dus ze kennen ze al jong, heet ze eruit? Ja, vanaf een jaar of 5, 6. Ja. En dat is heel mooi om te zien, dat via het Jeugdfonds ook alle culturen voor die hij kunnen ontvangen. Het is echt heel leuk om te zien bij die kinderen. Dus multicultureel, voor jong en oud? Ja, exact. En dan hier het verhaal bij de Vrije Academie, het verhaal over het ambachtelijke deel. Of hadden we bijvoorbeeld een cursus kunstgeschiedenis of zo? Doen we ook soms, meestal in samenwerking met. Maar voor een enge cursus die de jongeren opleidt naar de kunstacademie. Dat is dus ook andere insteek en dat werden professionals. Die gaan echt heel op het creatieve, het experimentele, het onderzoeken leren eigenlijk. Ja, precies. Ja. Dat is een stapje verder. Ja. Maar daarna zijn we ook bezig op 45 scholen in Parkstad. Is eigenlijk nog groter, alleen is dat minder bekend. Met heel veel programma's en workshops op allerlei basisscholen. En die komen dan hier aan? Nee, we gaan op school. Ja. Of zoals ik nu bij die expositie Eeuwkunst in Kerkrade, komen die scholen ook doorheen. En is dat... vervangt dat dan taken van de leerkrachten? Of cultuuronderwijs. Giekerschool is ik toch wel, of wilde ook dat doen. Aan cultuuronderwijs en vuur zijn eigenlijk de specialisten. Net als de muziekschool ook. In dat onderwijs, beeldend kunstonderwijs, maar we bieden daar ook met partners van alles aan. Met de muziekschool, met het theater. Eigenlijk zijn we daar regievoerder voor dat cultuurprogramma. En zijn dan ook kosten aan verbonden dan? Voor de schoolwaal, maar dat is afgestemd op... de leerlingen niet in gang rechten. Nee. En wat ze dan heen cursus is dat dan tegen betaling? Dat is tegen betaling. We hebben wel ook een groep dat heet Samen Creatief. Dat is voor 53 keer. Dus de groep die weinig geld had, kan hij ook terecht. En we doen nog veel met aan gemeentelijke projecten zoals de Week van de Eenzaamheid die nu is. We hebben ook een aantal workshops, ook rondom reïntegratie. Mijn doel en ook het doel van het team is zo dichtbij mogelijk met lu te staan met kunstonderwijs. Dus, dat er geen drempel meer is. Ja, dan kan ze ook maar proeflessen doen, we willen een keer met doen. Dat gaat ook en dan kan ze nog kijken wat ze wil. Dan kan zij binnenlopen en ze komen kijken, dat is allemaal mogelijk. Ja. En dat moet dan nog misschien wel een soort, weet ik niet, een soort domino-effect of lawine-effect of zo. Dat we een hij is van de familie, dat ook wel naar de kinderen aanstraalt en dat die kinderen ook wel zo'n museum en neem maar alles op. Veel gaat ook via natuurlijk. Dus inderdaad, laatst kreeg ik nog een schöne brief van Inge. Dit is een soort creatieve broedplaats. Hier kunnen hij het creatiefs wil doen, dan kan hij terecht, dan kan hij het doen. Maar vooral ook bijvoorbeeld een landgraaf open jongerenatelier, dat is voor jongeren, dat kost ook niks. Jongeren die kunnen dan een keer terecht, hij heeft ook cursussen voor jongeren. Dus we willen ons echt verbinden met het sociale domein en sociale projecten. Daar zijn we ook heel actief mee bezig eigenlijk. En dan natuurlijk ook het geld hard nodig van de overheid. En je eet dat een beetje tegenwoordig, want het zijn toch wel onderwerpen waar wel een zeer zo aan de kraan. Klopt. Soms doen we dat ook wel slim. We hebben nu bijvoorbeeld stagiaires van Vista College of veel nieuwkomers die hij dan de schoonmaak doet. En ook het andere taken. Het helpen, voorhand hij ook Mondriaan, Levanto en Radar zitten, die de ruimtes die faciliteren. Dus die de ruimtes ook een stukje huren, maar daarmee ook wel hulp krijgen voor ons met stagiaires of met materialen voor workshops. Dus zo kan ze die gebiedje slim organiseren. De koek vergroten. Dat proberen we wat te doen. Dus voor iedereen, van jong tot oud, op alle mogelijke gebieden. Van 5 tot 99 kan ze hij terecht. Alle culturen zijn uiteraard welkom. Maar ik denk dat ziet we dat van zo kijken. Ja, leuk. Inderdaad, we gaan eens kijken. We gaan eens kijken in de lokale. We proberen een beetje over de bedrijvigheid in het gebouw heen te komen. Het is natuurlijk een gebouw waar veel scholieren ook dagelijks komen, het Flexieforum. Maar het klinkt een beetje steller, dus voor jullie proberen. Nathalie, wat steunt voor eigenlijk? Steunt hij bij de Vrije Academie, Parkstad. Hij staat op het bord. En hij is onze ingang op de 3e verdieping.
Dus ze lui kennen als ze naar de cursus komen, hij naar boven komen met de trap of de lift en komen dan hij naar binnen. We gaan weer kijken. Je hebt woorverzeunt nu in het lokaal, dat ziet natuurlijk, dat kan je meteen al zien aan de schilders eerst. Maar wat kan ze nog meer vertellen over het schilderslokaal? Ja, dit is inderdaad een schilderlokaal. Hij werd geschilderd, maar ook bijvoorbeeld andere cursussen gegeven, kindercursussen. Hij ziet er op de achtergrond ezel staan. Dan ziet ook de kunstenaar Wim Albring nog even. Er is op een trumme, daar had hij graag een workshop gegeven aan de kinderen van het Martin Buber College, aan de leerlingen. Ja. En het belangrijkste hij kent ze knoeien, op en net. Op en net? Ja, kijk eens op de douche voor lakens, voor als geknoeid werd. Ja, we moeten het natuurlijk verruimen nog allemaal wel weer op, maar het is heel veel omgeving, wordt creatief bezig. Het is los, joh. Ja, hij is in het, ik denk het kleilokaal of dit? Het kleilokaal, het boetseerlokaal. Sommigen zagen ook wel eens kleihut, omdat het natuurlijk best wel het rommel met zich metbrengt. Dat huurt er ook hij weer een beetje bij. Ja. Dan ziet hij ook van alles staan. Dat is nog van de Martin Buber School, waar de docenten Yvonne Drumme juist les aan had gegeven. Maar dan ziet hij hing ook allemaal mallen staan, waar ze werken met klei. Het werken met klei is ook wel wat intensiever dan het schilderen. Ja, dat is best wel. We moeten het maken ervan, vormen, dat tattoo wordt ook vaak een paar lessen. Als krachtnudig ook? Ja. En het werd gebakken ovens, die stond daar, die gaan tot 1200 graden. Dat is speciaal op krachtstroom. Dus dat brengt best wel met zich mee. Het moet ook, als het gemaakt is, een tijdje druigen. Je moet ook nog weten van wem wat is. Dat is ook wel eens met al die cursussen, is dat ook wel eens een dingetje. Dat lu het zoeken of het kwijt zijn, maar vervingen een nummer. Ja. En zo overdag komen dan scholieren, zeg maar, en strak komen, is het meer volwassenen of nee, vandaag volwassenen, 's avonds volwassenen. Scholieren is meer incidenteel, is Hugeweer van het Martin Buber College waar u. Ja. De kinderen van Martin Buber zijn hier en die hebben projectjes gedaan. En wat, weet je dat zo verder? Zo had hij kleidozen gemaakt en allerlei 3D-objectjes gemaakt voor klei. Ja, ook echt van alles experimenteren, vrijmaken. Ja, het is allemaal ontzettend leuk om te zien. Wat ze zo, de fantasieën die ze erin verwerken, is heel leuk. Hartstikke schön. En hebben we nog het? Of, Ja, we kunnen nog naar het edelsmeedlokaal eens gaan kijken, naar het eerste lokaal. Dat is ook heel bijzonder om te zien. Ja, het laatste lokaal wat we bekijken is ook een bijzonder lokaal, want het is allerhand gereedschap wat we niet elke dag ziet, verzund in het... Hoe staat het daar? Het edelsmeedatelier, wat s'avonds werd gebruikt voor cursussen edelsmeden, waar hij heel specifieke dingen verzint, bijvoorbeeld de douchen. Die zijn zo goed gefreesd voor de helft, dat ze er goed aan kunnen werken. Allerlei apparatuur zien ze hangen. Ook solderen moeten de lui kennen. Dat hebben we ook in de avond. Zouden we hier nog meer willen doen, maar als ze bij edelsmid best en de wil ze versterken, laat het weten. Kennen ze nu losse wisselen, de lui? Ja. En vandaag zit hij onze groep van Radar, die hij ook veel activiteiten deed en natuurlijk hij niks mee te maken had. Dat is allemaal afgezegerd. Maar die doet hij vandaag allerlei activiteiten, ook creatief. Ja. En die edelsmeden in opleiding, zeg maar, die nemen de werkjes op het moment nog even, denk ik, of niet? Dus hij ook het kosten, maar het is natuurlijk inderdaad vrij klein en vrij kostbaar. Ze beginnen wel vaak in koper, maar je kent natuurlijk ook goud of zilverwerk, met stengwerk en zo. Het is natuurlijk ook niet de goedkoopste hobby, zal ik zeggen. Dan is het schilderen het makkelijker. Ja, precies. Maar de variëteit is enorm, dat kent enig alles. Ja, fotografie kan ook bijvoorbeeld, dat hangt voor oog. Van alles, tekenen. Ik denk ook dat dit programma ook een oproep is om heel langs te komen, om zich aan te melden, om mee te doen. En misschien zitten ze hier en denken, wat zal ik zo doen? Kan ze ook instromen in een cursus? Veel cursussen kan ze instromen. Kennis maken. Hoeft ze niet per se, zeg maar, een begin erbij te zien. Dus dat kan. Oké, nou bedankt voor de gastvrijheid hier en dat wij ons opnames erover maken voor... de 37e aflevering. Oh, nou mooi. Dankjewel voor jullie op weg naar de 38e. Dus voor bedankt iedereen de hij voor u en hopelijk gaat u de uitzending gevallen en dan zien we ons in de november. Zijn we een stukje weer in het
najaar. In de herfst, zondag de 3 november om 1 uur met de 38e uitzending van Beleef Kerkhof Televisie. Dat wordt het, zodat het erbij wordt. En had ik jod, bis die ziet.